He told me once 6,000 children are on Earth because of our clinic. Zo'n klein stukje, ja, het is al gebeurd. Even een beetje lucht blazen. There was something very wrong in this clinic in Barendrecht. Jan Karbat was a famous fertility doctor from the Netherlands who, especially in the 70s, was one of the most important people in the fertility industry. There were rumors about more and more people complaining about standards in the clinic. People were discovering that their parents are not their biological parents. There were people who were discovering that they have half siblings. Het zou haar niet verbazen als het er zeker 1000 zullen zijn. 44 jaar enigst kind en ineens krijg je dit op je bord. Het is de sport dat het lukt. Het is eigenlijk jagen. My name is Kamil Bauk. I'm a Polish journalist and I am the author of the book All Louis' Children about Jan Karbat's fertility clinic. I read about Jan Karbat in a Flemish newspaper, Humo. There was this half Surinamese, half Dutch sperm donor called Louis, and he was the donor in Karbat's clinic. There were a lot of people conceived with his sperm. I didn't really plan that it would be a book. I was just looking for one story from the Netherlands. So I started to look for people to interview, and I contacted first donor children who already knew that their donor father is Louis. But everybody I interviewed told me something about Jan Karbat, because all the mothers who had those children at some point went to the clinic of Karbat in 70s or 80s. He was like a superstar. There's a lot of articles about him and with his photos. I also interviewed some people who worked at that time in the Netherlands, also doctors, and all of them recommended Karbat because he was well known as the best doctor. Het is dus een soort een uitdaging en je probeert zo snel mogelijk een vrouw haar wens te voldoen, dat ze dan dus die zo gewenste baby krijgt. I heard some rumors that there are people who say that Jan Karbat did use his own sperm. Hier moet het sperma in. Daar moet het sperma in en het is prettig als u het even in de hand houdt straks, dat het warm is. Als u een of ander boekje wil hebben, dan liggen die hier met dames erin. En hier zit ook nog een film in. Ja hoor, een dame die bezig is. Also very interesting was that from the very beginning he was convincing people that anonymity is the only option. There were no DNA tests. In 70s and 80s it was completely legal not to tell anyone about who the donor is. Technically, even if the donor was the doctor himself. I became more and more curious about what exactly Jan Karbat told people about the identity of donors. Ik ben Martijn, ik ben 42 jaar. Sinds een 4,5 jaar weet ik dat ik een donorkind ben van dokter Jan Karbat. Ik ben Annerie, ik ben 47 jaar en ik weet nu 3 jaar dat Jan Karbat mijn vader is. Toen ik 16 was, heeft mijn moeder mij verteld dat mijn wettelijke vader niet mijn biologische vader is. Op een gegeven moment op mijn 34ste belde mijn vader mij op. Van, nou, zou jij aanstaande vrijdag langs willen komen en je broer ook, want ik moet jullie iets vertellen. Mijn vader die bleek onvruchtbaar te zijn en daarom hebben ze gebruik gemaakt van een donor. En een maand na het overlijden van mijn moeder kwam Joey op tv. Een jongen die vermoedde dat dokter Karbat wel eens zijn biologische vader zou kunnen zijn. Met foto's van Jan Karbat. Een jeugdfoto als militair. Nou, dat had echt een foto van mij kunnen zijn toen ik die leeftijd had. Dat leek zo ontzettend op elkaar. Toen zei mijn man, jeetje Annerie, jij lijkt op die man. Ik durf van mijn schoen om op te vreten. Daar is jouw vader. Ik kom van het Maastadziekenhuis. Toen heette dat het Zuiderziekenhuis. Toen heeft mijn vader en mijn moeder een verklaring van dokter Karbat moeten tekenen. Dat het in mijn belang als kind zou zijn dat ik nooit zou gaan vragen wie de biologische vader was. De helft van jouw zijn ontbreekt. Waar we proberen op te letten, ook bij het kiezen van een donor, dat je zo'n donor zodanig kiest dat later de hele familie zegt, ja, nou, nee, dat moet van hem zijn. I was really surprised that there were no journalists who would just confront Karbat about it. What I learned later was that at a certain point he just declined all the interviews.
The clinic itself was already closed in 2010. So especially in the 90s, 2000s, there were children who would just show up at the gate because he was still living in a place where the clinic was. If you would approach him as a donor child from the clinic, asking if maybe he's the father, he would compare his hands to your hands. Ik heb echt karbaathanden, hele kleine handjes. Een behoorlijk grote handpalm met korte vingers en dan had je een aparte grove hand. Toen ik hoogzwanger was, vroegen ze aan mij ook van, is het ook van hier? En ik vond het wel heel leuk om te zeggen, ja, het is ook van hier, want het was van hem. Ik vind dat zij precies de handen van de vader heeft. Korte, brede vingers, brede nagels, terwijl dat bij mij heel anders is. But of course, if you're emotional, if it's your identity, your story, you're not gonna be that efficient as a journalist who is just interested in this particular topic. I knew where he lived, so I decided to give it a try. The person who used to work with him and later became his fourth wife answered the doorbell, and she asked Jan Karbat whether he would like to talk to me, and he was very happy, and he almost like shouted like, yeah, of course. I think the key to success was, first of all, that I came from Poland. He didn't associate with Dutch media who are hunting on him. And second of all, I'm not, aggressive journalist, very investigative. First important question I asked was about the limits of children per donor in his clinic. The answer was very weird. Je mocht 18 patiënten per donor gebruiken. En dan waren die donoren goed. And what about documentation? And he was like, 18. So at that point, I knew that he's lying. I remember that the ministry did control the paperwork after they closed it down in 2010. And they realized it's just impossible to tell which donor and which child are connected. The so-called documentation was just like nothing. I asked him also about the whole discussion, identity discussion, so people who are trying to get this information, who is the biological father. And he told me that he didn't think about it. Mijn enige doel was een vrouw en kind te geven. Ik heb nooit gedacht aan halfbroers en zussen. En terwijl altijd alleen maar anonieme donoren. Dat is makkelijk. So when I asked him about using his own sperm, he said no. End of the story. I asked him about the financial side of the story because I knew it was a big business. I've heard stories about millions of guldens and euros. Deed het voor een prijs. Mensen zeiden, nou, het is onmogelijk. Maar wij deden het voor de laagst mogelijke prijs. He told me that a lot of treatment was just free of charge. I was like, really? I saw the receipts of people paying for that for months and years. I just realized this guy wouldn't tell me anything more. He's just a liar. Ik had gewoon een vader, dus ik was niet op zoek naar een donor. Die behoefte had ik niet. Ik werd wel nieuwsgierig of ik misschien halfbroers en zussen zou hebben. En dan komt wederom Eva Jinek voorbij met Joey. En op het einde zei hij, als je denkt dat je van de kliniek afkomstig bent of van Jan Karbaat zou kunnen afstammen, stuur een mailtje, want we hebben een aantal DNA-testen ter beschikking. Toen dus gaan zoeken, een Stichting Donorkind gevonden. Die hebben een DNA-databank voor donoren en donorkinderen. 'S Middags was dus mijn DNA al onderweg en dan krijg je 6 weken later een mail binnen. 6 weken later kreeg ik de uitslag van die DNA-test. En dan had ik op dat moment in die lijst 7 halfbroers en zussen. 1200 pagina's. En de eerste pagina's was alleen maar halfbroer, halfzus, halfbroer, half. En dan ineens denk je, wat is dit? Dus dat was wel even heftig. Er waren een hoop mensen die vermoeden dat hij wel eens zelf als donor zou kunnen hebben gefungeerd. Dus een heleboel halfbroers en zussen waren bezig om zijn DNA te krijgen via een rechtszaak. Ze wilden het DNA gaan vergelijken met dat van de dokter. Dat DNA van Karbaat, dat is het laatste stukje wat we nodig hebben om echt zekerheid te krijgen dat we van hem afstammen. So if there's a person alive, you cannot force him to do this paternity test against his will. So in 2017, they were all waiting until Karbat dies to use the material and check if he was the father of those children. And actually, the day of publishing of the book was also the day
of Karbat's death. What I thought is, okay, so we're gonna know the answer pretty soon. Toegewezen, de executeur zal worden veroordeeld om volledige medewerking te verlenen aan een DNA-onderzoek. Een uitspraak die tot grote opluchting leidt bij de vermeende kinderen. Dat is een soort van Eureka-moment, een ontlading. Nu is het echt zeker en duidelijk en een opluchting. Ik ben absoluut niet blij met zijn handelswijze. Dat is echt verschrikkelijk. Hij heeft alle perken te buiten. Hij heeft ook bewust donoren gebruikt die nooit gebruikt hadden mogen worden. Maar oprecht ben ik wel blij met deze man als mijn vader. Het was een hele intelligente man met sterke genen. Hij is 89 geworden. Dat is voor een man in deze tijd heel oud. Dus voor mij is dat gunstig. Ik had het slechter kunnen treffen. Wat natuurlijk wel zo is, ik heb inmiddels 76 broers en zussen. Ik had natuurlijk een relatie kunnen krijgen met een halfzus. Dat is biologisch ook wel zo bepaald dat je bepaalde eigenschappen bij een partner toch zoekt die met jou overeenkomen. Nou is die kans misschien niet heel groot. Maar dan als ik daar kinderen mee gekregen had ik ongelukkige kinderen gehad. I think documenting the story made me realize that the law is always outdated, that we can work towards making a good law, but we will always lose because people are constantly testing the limits of our society. And also, he was the child of certain era. No DNA testing, Dutch law, which had its flaws. A lot of people wanted to have a child. And in 70s and 80s in the Netherlands, what was emphasized was women should decide. You don't need a man. You can just have a child. I went through the whole career of Karbat. I really think that he was not a very good person, but he did help quite a lot of people. It's just deeper than one doctor lying to patients.